gaan vanmorgen verrassende dingen tegenkomen vanuit onze tekst. Dingen die vreemd lijken. Dingen die ons in de war kunnen brengen. Dingen die ons doen afvragen, wat is hier aan de hand? Ja, om de grond een beetje te voorbereiden, wil ik iets dichter bij thuis beginnen. En daarmee bedoel ik, wil ik iets zeggen over het evangelie hier in België. Velen onder ons weten zeker, er zijn ongeveer 100 tot 120.000 evangelische christenen in België. Dus ongeveer 1% van de bevolking. Nu, dat cijfer is de laatste jaren iets omhoog gegaan, hoofdzakelijk door immigratie. Dat moeten we wel stellen. Dat wil zeggen, er zijn christenen die vluchtelingen geweest zijn en ze waren al bekeerd zijn hier gekomen. Maar er zijn ook vluchtelingen in het land, die zijn tot geloof gekomen sinds hun aankomst hier in België. En het is toch een minderheid, 1% van de bevolking. Enkel de Heere weet precies wat het cijfer is. Enkel de Heere kan echt in het hart van een mens kijken en dat weten naar schatting 100 tot 120.000 mensen in dit land. Nu ga ik een opmerking maken die een beetje vreemd lijkt. Een beetje vreemd, waarom? Wel, ik vermoed er zijn waarschijnlijk weinig mensen in dit land die bewust en opzettelijk het evangelie verworpen hebben. En dat lijkt vreemd. Ja, die 99% die niet geloven, die niet evangelisch is, hebben geen interesse en en dat is wel waar natuurlijk. Nou, wat wil ik hier proberen te zeggen? Als mensen in contact komen met een evangelisch christen, of ze iets kunnen horen op de televisie, ze zien iets op het internet, ze horen woorden zoals Jezus Christus, de naam, of evangelisch, of evangelische kerk zelfs. Wat gebeurt op dat moment? Verwerpen zij het evangelie echt? Nou, ik vermoed eigenlijk niet. Zij krijgen een beeld in hun hoofd. Iets komt in hun hoofd. En dat beeld, dat wordt bepaald door hun eigen ervaring. En wat verstaan mensen als ze zulke woorden horen? Evangelische christenen, evangelische kerk. Wel, ze hebben een idee in hun hoofd wat het is. Nou, voor sommige mensen, dat kan, dat is een secte zeker met een autoritaire leider, die vreselijke dingen doet. Dat is een mogelijk beeld. Dat beeld, dat is wat ze verwerpen. Nou, voor iemand anders is een idee, dat is een groep gelovigen en ze willen gezinnen uit elkaar halen. En ze denken dat kinderen zijn verboden dan om contact met hun ouders te hebben, omdat de ouders niet. En dat idee komt in hun hoofd. Dat is wat zij verwerpen. Nog iemand anders heeft een ervaring misschien vanuit de Roomse kerk. Sommigen denken aan misbruik van een priester vroeger of een of andere geestelijke leider. Dat komt in hun hoofd en ze denken, die gelovigen. Ze zijn allemaal hetzelfde. Dat beeld komt in het hoofd van sommigen. Er zijn anderen die denken evangelische christen. Domme mensen geloven in platte aarde zeker en zulke dingen. Ja, zeggen, lees Jesaja 40. Ik geloofde dat de aarde rond was. Nou ja, dat is bijzaak. Die domme mensen, dat is het beeld van sommigen.
Nou, wat ik hier wil zeggen, dat beeld wat mensen hebben, wat dan ook, dat is wat ze verwerpen. Dat veroorzaakt een reactie in hen. En ze zeggen, nee, dat is niet voor mij. Geen interesse, of geen tijd, of een of andere excuus. Ze verzinnen dat. Hebben ze ooit het evangelie, een fatsoenlijke uitleg van het evangelie gehoord? Dat zal veel minder mensen zijn. En daarom zeg ik, er zijn waarschijnlijk in dit land weinig mensen die het evangelie, het echte evangelie, verworpen hebben. Het is hun veronderstellingen en vooroordelen dat ze verwerpen. En ze zeggen, daarmee wil ik niets te maken hebben. Maar het evangelie, de boodschap dat God de schepper is, dat de mens in rebellie gekomen is, dat er redding is in en door Jezus Christus, en dat vraagt een reactie. En dan aan het einde komt een oordeel, een uitleg van die feiten. Er zijn niet zoveel mensen die die boodschap gehoord hebben. Kansen hebben ze genoeg. Iedereen vrijwel kan naar de standaard boekhandel gaan en een Bijbel kopen. Er zijn weinig mensen die geen toegang hebben tot het internet. Ze kunnen dingen opzoeken. Men kan een evangelische gemeente gaan opzoeken. Mensen hebben de kans. Maar hebben zij het echte evangelie ooit gehoord? Waarschijnlijk niet. Daarom mijn opmerking, weinig mensen hebben het echte evangelie verworpen. Dat klinkt misschien een beetje verrassend. Ik hoop dat ik dat een klein beetje hebben kunnen uitleggen, wat ik daarmee bedoel. Nou, bij zo'n tekst hier, Mattheus 15, en we gaan de versen 21 tot en met 28 bekijken van morgen, komen we verrassende dingen tegen. Jezus gaat buiten het land Israël. En toch zegt hij, ik moet naar de verloren schapen van Israël gaan. Wat doet hij buiten het land dan? Ja, al die vragen. En wat gebeurt daar? Je zou denken, die gaat naar de buurland en naar al die heidense volk, ze zullen geen... En wie komt hij tegen? Een echt gelovige vrouw. Ja, verrassende dingen. Ik kom straks terug op een aantal van die zaken. Maar de titel van de boodschap is Geloof waar je het niet zou verwachten. Geloof waar je het niet zou verwachten. En van deze vrouw kunnen wij eigenlijk enorm veel leren. Vragen zoals, wat doe je als je echt eenzaam voelt? Wat doe je als het lijkt dat je gebeden niet verhoord worden? Wat doe je als het lijkt dat God zo ver weg is, op een afstand en er niets voor? Wat doe je daaraan? Nu, deze vrouw heeft in grote of kleinere maat die ervaringen hier gehad. Nu, we lezen in vers 21 een soort inleiding van dit stukje. Jezus ging vandaar weg, dus uit het gebied van Genezareth, vertrok naar het gebied van Tyrus en Sidon. Tyrus en Sidon, dus waar waren die plaatsen? Wel, het gebied in de tijd, het was bekend als Syro-Fenicië. Marcus in zijn evangelie is iets specifieker in zijn beschrijving in Marcus 7. Hij noemt deze vrouw een Syro-Fenicië. Fenicië ongeveer is het gebied wat nu Libanon en Syrië. Die plaatsen Tyrus en Sidon, ze liggen in het huidige Libanon. Dus Jezus is hier buiten de grenzen van Israël gestapt.
dat is merkwaardig op zich, zeker met oog op zijn woorden later in dit gedeelte. Ik ben gekomen voor de verloren schapen van Israël. Ja, wat doet hij in het buitenland dan? Waarom gaat hij buiten het land? Wel, is het een geestelijk punt daarachter. En wie gaat hij ontmoeten? Wie komt hem toe? Nou, laat ons voor de eerste keer voor alle duidelijkheid zeggen. Jezus maakt nooit vergissingen. Jezus maakt nooit vergissingen. Hij was niet per vergissing buiten de landsgrens van Israël gewandeld. Hij was de weg niet kwijt. Het was geen mislukking. Hij wist wat hij deed, hij had zijn reden daarvoor. Nu, het ongeloof wat hij op een eigenlijk agressieve manier ondervonden had, net van een aantal fariseeën en schriftgeleerden. Misschien ging hij buiten het land als een vorm van oordeel tegenover hen. Oké, jullie willen me niet hebben in dit land, ga ik weg. Dat kan een element daarvan zijn, dat weet ik niet. Dat kan. Zoiets gebeurde in het Oude Testament. Elia werd weggezonden. Hij moest gewoon in een bos blijven en ja, hij kreeg voedsel en water om te drinken. Maar dat was een vorm van oordeel over het volk in de tijd van de gruwelijke koning Achab. Hij moest weggaan, Elia. Dus misschien is er een element daarvan. Maar Jezus, hij wist dat hij deze vrouw ging tegenkomen. En dit was in de aanwezigheid van zijn discipelen, zijn apostelen, weten. Hij wilde hen ook iets tonen. En zij komen deze vrouw tegen. En ja, ik heb het al gezegd, we kunnen veel van deze vrouw leren. Mijn eerste opmerking is, zij kwam tot Jezus, vers 22. Zij kwam tot Jezus. En zie een Kananese vrouw. Nu zijn sommigen hebben geprobeerd te forceren, het was toch een Jode. Zij was Grieks sprekende, maar Marcus is absoluut duidelijk in de paralleltekst. Nee, ze was geboren in Syrië-Fenicië. Dit was een buitenlandse. Het punt is hier, Jezus is niet enkel voor de Joden gekomen. Kwam eerst naar zijn eigen volk, jawel, dat lezen we in Johannes 1. Maar door het Oude Testament heen zien wij, er was altijd ruimte voor de heidenen, altijd de verwachting dat Gods plan, dat het evangelie rond de ganse wereld zou gaan, voor alle volken. En hier was zo een iemand, nog een heidenen, iemand uit de heidenen. Deze vrouw, deze Kananese vrouw, zij kwam tot Jezus. Zij was van dat gebied. Zij riep naar hem, Heere, Zoon van David, ontferm u over mij. Mijn dochter is ernstig door een demon bezeten. Nu, een demon, dat is gewoon een andere woord in de Bijbel voor een gevallen engel. In het begin, voordat de wereld er was, in feite was er de geestenwereld en al de engelen waren in harmonie bij de Heer. Maar een aantal van de engelen is in rebellie gekomen tegenover de Heere en wordt weggestuurd uit zijn aanwezigheid. En de Satan, hij was de hoofdengel, kunnen we zeggen. Hij was de leider van dat team. En demonen, zij zijn nog steeds bezig om verwarring te zaaien. Als u een christen bent en u bent bezorgd, ben ik
bezeten door een demon. Nou, ik zou zeggen op basis van de Bijbel, het werk van Christus aan het kruis. Het feit dat de Heilige Geest in u woont en leeft, als u echt een christen bent, als u echt dan bezeten zijn voor een christen is niet mogelijk. Er is wel activiteit van demonen, dat wel nog steeds, om verwarring te zijn, om mensen in de war te brengen, om valse ideeën en theorieën onder mensen te brengen. Maar echt bezeten voor een christen, nee, dat kan niet. En ja, ik vind diegenen die dat wel geloven, dat een christen kan bezeten zijn, ja, er zijn heel wat teksten in de Bijbel die zij moeilijk kunnen uitleggen, maar ja, dat is bijzaak. Maar deze vrouw, haar dochter, was ernstig door een demon bezeten. Ze toont respect en eerbied voor Jezus. Ze noemt hem Heere, dat alleen, dat is een teken van respect. Maar ze noemt hem ook Zoon van David. Ze erkende dat hij van David afkomstig was in het vlees. Dat hij dus de Messias was. Daar komt dat op neer. Heere, Zoon van David. Zij erkende dat de Heere Jezus haar kon helpen. Daarom ging zij naar hem. In de voorbereiding kwam ik een aantal dingen tegen die ik niet echt kon bevestigen of verifiëren. Maar volgens sommige commentatoren was er niet ver van dat gebied een tempel aan een of andere heidense god. Afgod zou ik zeggen, van genezing. Dus we kunnen voorstellen, misschien had ze dat eerst geprobeerd. Uit haar liefde voor haar dochter, uit haar beslotenheid om haar dochter te kunnen helpen. Maar alleszins, dat heeft, als ze dat deed, hielp het niet. Dat moeten we concluderen. Ze kwam naar Jezus. Ze erkende dat hij haar kon helpen. Misschien was zij al geweest naar de afgoden van Tyrus en Sidon. Weten we niet zeker, maar we kunnen het ook niet uitsluiten. Nu bent u vanmorgen in nood. Staat u in een situatie waar u met iets worstelt. Op gebied van uw gezondheid, op gebied van een belangrijke beslissing. Op gebied van zorg over iemand in uw familie. Iemand die met een verslaving worstelt misschien. Of financiële problemen heeft. Bent u in nood? Waar gaat u met die nood? Aan wie gaat u met die nood? En breng die nood eerst en vooral naar de Heere Jezus. Kom tot hem. Kom tot de Heere Jezus in gebed. Waar kwam deze Kananese vrouw? Zij kwam tot Jezus. Er waren misschien andere opties, maar zij kwam naar Jezus. Breng uw zorg, breng uw moeite, breng uw problemen tot de Heere in gebed. Zij kwam tot Jezus, dat is mijn eerste punt. Mijn tweede punt is, ze volgde Jezus door een beproeving. En ik neem hier de versen 23 tot en met 26 door. We zien dat de reactie hier van Jezus een beetje verrassend is. Ja? Eerst antwoordt hij met geen woord. Vers 23. En in vers 24, ook begint hij te spreken dan, lijkt het, en ik benadruk dat woord, lijkt het op een afwijzing. Mevrouw, ik ben alleen maar gezonden naar de verloren schapen van het huis van Israël. Er zit een geestelijke boodschap daarachter. Ja, ik kom straks terug op dat punt. Maar dan
Zegt Jezus een beetje verder, vers 26. Ja, is niet behoorlijk het brood van de kinderen te nemen en naar de hondjes te werpen. Dit is allemaal verrassend. Nou, ik kan al iets hier op tafel leggen in verdediging van Jezus. Ja, heeft mij niet nodig om hem te verdedigen, dat moet ik wel zeggen. Er waren bepaalde honden, bepaalde rassen in die tijd, die echt brutaal waren, die echt onhygiënisch waren, die echt, rotte beesten waren. Ja. Maar Jezus gebruikt dat woord hier niet. Het is een beetje beleefder, een beetje beschaafder, het woord wat hij gebruikt. Hondjes, dat was een huisdier. En honden kunnen echt lieflijke beesten zijn. Je kan een verhaal vertellen, en er is een hond 3 huizen verder van waar ik woon. Oh, ik zie hem zo graag. Kleine cameo en Jack Russell. En ik zal je vertellen waarom. Harriet en ik waren pas verhuisd naar Adinkerke. We moesten verhuizen, de huur was te duur geworden hier in het centrum de Pannen. Ik ging een keer wandelen, dus langs de straat. En daar was Camille aan de poort. Dus ik liep voorbij. Oh, het kleine beest was niet content. Vreemdeling. Je weet wat honden doen. Ja. En ik stond daar en ik begon. Oh, ventje, wat is er? Ik wil je geen kwaad doen. Maar spijtig genoeg kon ik hem niet kalmeren. Ja, dus op een duur dacht ik, ga ik verder met mijn wandeling. Nou, ik zwaaide om probeer vriendelijk te zijn. Maar een paar dagen later deed ik diezelfde wandeling en wie lag aan de poort, daar 3 huizen verder, kleine Camille. En hij was zo stil als ik weet niet wat. En hij keek mij aan met zijn charmerende ogen, grote bollen. Keek mij aan en geen geluid. En weet je wat, ik voelde mij aanvaard. Ik voelde mij zo welkom. Ik ben je vriend, dat is fijn. Weet je wat, en ik mocht hem zelfs strelen. Nu, ik liet hem mij eerst snuffelen. Honden hebben dat graag, als ze eerst kunnen snuffelen. Zien of de persoon betrouwbaar is. En dus kleine Camille. Dus iedere keer, de buurvrouw die daar woont, zij brengt Camille voor zijn wandeling. En als ik hem tegenkom, dan, hij wil gestreeld worden door mij. En dat is een mooie ervaring. Honden kunnen echt lieflijk zijn. Een kleine Camille, het is een lieflijke beest. Ja, hij zal zijn toeren ook hebben. Dat heb ik ondervonden, de eerste keer natuurlijk. Maar, dus Jezus gebruikt wel een lieflijke woord hier voor een hond. Maar je moet toch zeggen, het is toch een hond. Het is toch verrassend. Verrassend. Wat de Heere zegt, hoe hij reageert. Eerst stilte. Dan zegt hij, ik ben enkel voor de verloren schapen. En dan zegt, mag ik niet de kruimels geven aan de hondjes. Dat was zeker een beproeving voor die mevrouw. Een soort afwijzing. Wij lezen het ook en wij zijn ook misschien instinctief een beetje verrast. Wat is hier aan de hand? Wat is de Heer aan het doen? En dan de apostelen tussendoor, zij hadden helemaal geen tijd voor die vrouw. Ze willen haar wegsturen. Oh, stuur haar weg, want ze roept ons na. En de apostelen, ze hadden soms de neiging om dat te doen. Ja, bij de wonderbare spijziging in hoofdstuk 14. Oh, stuur die massa weg, is laat. Wij kunnen geen voedsel. En de mensen die hun
kindjes naar Jezus brachten om te zien, wat deden de apostelen? Oh, sturen weg. De apostelen waren op dat tijd, zij waren niet altijd zo gastvrij, niet zo verwelkomend, niet altijd. Maar Jezus moest hen ook iets leren. Eerst zei hij niets, dan gaf hij een antwoord dat niet zo hoopvol klonk. Maar wat deed die vrouw? Zij bleef Jezus volgen. Zij bleef tot hem komen. Zij bleef proberen. Nu, misschien heeft u die ervaring gehad, u bidt. En het lijkt alsof er geen antwoord komt. Het lijkt alsof de Heere God ver weg is, op een afstand. U worstelt met iets en het gaat niet weg en er komt geen verandering. Ja, wat doe je daar? Wat doe je? Wel, van deze Kananese vrouw kunnen we ook iets leren. Blijf doorgaan, blijf tot de Heere komen. Geef het niet op. En zorg ervoor dat je niet in de zonde valt. Je bent bewust van iets in je leven dat niet in orde is breng dat eerst in orde. Kom naar de Heere met een oprecht hart. En blijf proberen, blijf volhouden. Zij deed dat door een beproeving. En dat leidt me tot mijn derde en laatste punt van morgen. Deze vrouw, zij volgde Jezus met volharding, vers 6 en 27. Jezus, tot dat punt, hij geeft steeds weinig blijk van hoop. Ook heeft hij het beleefd woord voor een hond gebruikt in zijn taal, dat is wel zo. Maar het lijkt dat die vrouw gaat geen antwoord krijgen. En zelfs als Jezus over de hondjes spreekt. Het is niet behoorlijk het brood van de kinderen te nemen en naar de hondjes te werpen. Voelde zij zich beledigd of ergens kleineerd? Nee, absoluut niet. Ze sprak de Heere niet tegen. Ze toonde haar nederigheid. Heere, als dat mijn plaats is, alsof ik een hond was, dan toch kreeg ik iets. Een goedhuisvader zorgt ook voor de hond. Ook is een hond minder waard dan een kind. Uiteraard, maar zij aanvaardt dat. Het is alsof zij wil tonen, en dat is goed genoeg voor mij, volhouden in gebed. Zij bleef proberen, zij bleef dat smeken. Blijft u volhouden in gebed. Dat is een belangrijke les hier om te trekken. En hoe loopt dit af? Lijkt ook verrassend. Vers 28, wat zei de Heere Jezus? Wel, toen antwoordde Jezus en zei tegen haar, o vrouw, groot is uw geloof. Het zal gebeuren zoals u wilt. Een laatste punt van mooi. Zij vertrouwde Jezus volledig. Volledig. Weet je wat gebeurt hier? Jezus zei iets. Het zal gebeuren zoals u wilt, mevrouw. U heeft een groot geloof. Ze vroeg niet om Jezus om even te wachten, dat ze eerst moet naar huis om te zien of haar dochter. Nee, ze vertrouwde Jezus. Marcus geeft een paar meer gegevens in Marcus 7. Ze ging naar huis en ze vond dat haar dochter op bed lag, dat de demon weg was. Maar zij vertrouwde Jezus op dat ogenblik. Ze ging naar huis. Ze vroeg niet aan hem, oh kom met mij naar huis. Kom, genees mijn dochter. Alsjeblieft. Dat deed zij niet. Nu, wat was Jezus aan het doen al die tijd? Wel, het lijkt alsof
op basis van hoe God soms werkt in de schrift, dat zien wij. Hij doet ons wachten. Hij doet ons wachten. We krijgen niet alles wat we willen direct. In feite, we krijgen niet altijd alles wat we willen, punt uit. De Heere weet wat goed voor ons is. Wij kunnen voor dingen vragen, misschien zijn die dingen een vloek voor ons, we weten het niet. En daarom geeft de Heere die dingen niet. En het lijkt een beetje tegenstrijdig. Ja, gezond zijn is mooi, maar ziek zijn kan beter zijn. Hoezo? Als ziekte nodig is om dat op je knieën te dwingen, om naar de Heere te gaan zoeken en dan komt Hij tot u. Ik zeg het opnieuw, gezond zijn is mooi, het is een zegen, maar ziek zijn kan soms beter zijn, het kan. Ja. Welvaart in het leven, ja, we kunnen het als een zegen zien, maar armoede kan ook beter zijn. Als we armoede nodig hebben om naar de Heere te gaan zoeken. Als dat zo is. De Heere weet wat goed is voor ons. Wat kunnen we ook zeggen over de reactie van Jezus? Het leek zo vreemd. Maar Hij wilde die vrouw haar geloof op de proef stellen. En iets dat nooit geproefd is, iets dat nooit getest is niet veel waard eigenlijk. Hè? Je moet eerst iets testen om te zien of het werkt. Als iemand bij u thuis komt om iets te installeren, wat dan ook is de bedoeling dat apparaat, of is het een internet, dat het eerst even getest wordt. En pas dan zal die persoon weggaan. Ja, het is in orde. Het moet getest worden. Zo is dat met het geloof. Ons geloof, het moet op de proef gesteld worden. Het moet getest worden. En als het de test niet kan weerstaan, ja, welke zin heeft dat? Welke waarde heeft het? Niets. Als in de kleinste storm, we gaan in paniek raken. Ja. Welke zin heeft dat? Maar er zit ook hier een diepere betekenis daarachter. Jezus wilde haar niet enkel op de proef stellen. Maar toen hij zei, ik ben alleen maar gezonden naar de verloren schapen van het huis van Israël. Ook dacht zij misschien, ja, hoor ik niet bij, maar toch bleef ze komen naar Jezus. En er zit een geestelijke waarheid hier. Jezus zei in Johannes Evangelie hoofdstuk 10, ik heb andere schapen die niet van deze kudde zijn. Daar spreekt hij over de heidenen. Diegenen rondom hem toen, van allemaal Israëlieten en apostelen. Maar ik moet ook andere schapen naar de kudde brengen. En wat is gebeurd? Ja, vooral met nadruk rondom en na de Pinksterdag. Wel, de boodschap was, Jezus zei het zelf in Handelingen 1 vers 1. Jullie zullen mijn getuigen zijn, niet enkel in Jeruzalem of in Judea, buurland, maar ook verder naar Samaria, naar het uiterste der aarde. Dat was altijd de bedoeling van de Heere, zelfs in het Oude Testament. Wat heeft de Heere aan Abraham eigenlijk beloofd? In u zullen alle volkeren van de aardbol gezegend, alle volkeren. Dat is geen belofte die gericht is enkel op één volk, het is voor alle volkeren. En als u een christen geworden bent, dat is eigenlijk vanwege Genesis 12 vers 3. Ja. Die zegen is in uw leven gekomen als u de Heere Jezus persoonlijk kent. Voor alle volkeren. Omdat alle volkeren, de ganse kudde. Nou je kunt hen allerlei dingen noemen. Ja, kinderen God, ja. Geadopteerde zonen en dochters van God.
uitverkorenen, gekozen, de gemeente, wat je ook wil, maar al de gelovigen, Joden en heidenen, dat maakt het ganse volk van God. En er zijn ook aanwijzingen in het Oude Testament. In Jesaja, in Jeremia, in Ezekiel. Dat het evangelie, het is ook voor de heidenen. Denk aan de psalm die wij ook gehoord hebben van psalm 72. Alle koningen van de aarde zullen hem aanbidden. Er zullen ook heidense koningen op die lijst staan. Dat kan niet anders. Niet enkel Joodse koningen. Joodse koningen wel, ja, prachtig. Maar heidense koningen zullen ook. En wie kwam naar Jezus bij zijn geboorte? Well, ja, Jozef en Maria, uiteraard. Joden, de herders. En 12, 18 maanden later, wie kwam? Wezen, niet uit Israël. Ergens uit het oosten. We weten niet waarvan. India, Iran, zelfs uit China. Dat is een beetje te ver te rijden, dat weet ik niet. Maar uit het oosten, ergens, maar niet uit Israël. Dus het is niet voor niets dat in het Nieuwe Testament vinden wij een soort Joodse taal, Israëlitische taal, gericht op gelovigen uit de heidenen. De ware besnijdenis, Filippenzen 3 vers 2. Een ware Jood, Romeinen 2 vers 28. Well, hoe kan dat zijn? Well, dat staat daar in Gods woord. En als je gelovig bent, ben je een kind van Abraham. Dat klinkt een beetje Joods, maar hij is de vader van ons allen, schrijft de apostel Paulus, Romeinen 4 vers 11. En Jeruzalem is onze moeder. Ja, Galaten 3, 4. Ja, ik ben even de referentie kwijt, sorry, ik zal het voor u opzoeken later. Diegene die dat wil. Jeruzalem onze moeder, Abraham onze vader, een ware Jood, de ware besnijdenis. Lijkt op een Jood, maar dat wordt gebruikt om alle gelovigen te beschrijven. Dat heeft God laten opschrijven in zijn woord. Het evangelie, het is voor alle volken, dat het over de ganse aardbol zou gaan. En dus deze Kananese vrouw uit Syro-Fenicië, Syrië, Libanon, ongeveer dat gebied. Zij was en is ook een kind van Abraham. Amen.